De rajonhaden binnen bij mekaar en de voorzitter van de Alversterdenvereniging Wiebe Wieling die neemt dagelijks het wut. De sfeer zit er hier goed in de Stetenseil vanuit het provinciehuis, want waar of geen waar, dit kan altijd teruggaan. Goejoen en welkom bij het Grut Fries Dicté 2024 Skreun terug Wiebe Wieling. Nou, en als het thuis ik mooi van was, dat kind, hè, pak pen en papier en weet dat naar aanin van het dicté, dat volslijne dicté online komt en dan kist dat zelfs nooit in. Hier hebben we mensen die dat voor ons doen, dat is wel erg luxe. En dat doen ze alle jaar onder tafelsje van de jury. En die stel ik nou hem voor. Dat is Rianne Blokziel, docent Friesk. Grietje van der Weg van het Zedin. Mirjam Vellinga van de AFOEK. En dat alles onder strang tafersje van de voorzitter Hendrik Seijens. Ben ik benijd. Waar van Jim had de Alversterdentocht van 1990 mooi maken? Handen omheeg. Belibben. Oké. Nou, dat zou in je voordeel wijzen kunnen. Misschien ik net. Ik weet het net. Maar wat in alle gevallen in je voordeel is dat je hem al voorbij Arjen de Boer kwam binnen, mijn collega. Want die stiet je hem altijd op te vangen als je hem nog fris en fruitig hier het provinciehuis binnenstappen. Jan van der Bij, wat stoot er intelligent uit? Oh ja, ik denk door de bril maar op. Dan komt wat intelligenter hoor. Oh, hey Antine. Ja, daar is ze. Winter vol liefde. Sint-Wurg, rajon haat die sleert nog een paar dagen. Nog een paar dagen, je hoorde ermee op. Ik houd ermee op, ja. Hoezo? Het vriest toch net. Het is Marit Zijnstra. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Nou, we kunnen beginnen, hè? Ja! Ja, de winst! Nou, De winst is al binnen! oh, dit nemen we zelfvertrouwen. Nee, het wordt vreselijk, denk ik. Maar met eigenlijk steeds natuurzaakkundigen. Ja, dat ben ik. Hoe heeft u die daar het? Ja, net eigenlijk. Oh, keurig. Je hebt nog examen in de Friese taal. Je hebt jij bij de favorieten. Ja, zeker. Wat is spannender, de PC-finale of het Fries Dicté? Nou, dat is mijn eerste keer dat ik dit doe, dus ik denk... Dit is volle spannender. Ja, dat denk ik wel. Ja, kijk hoe het nice. Nou, de wist bij dit speeltje net wegeren. Yes! Ja, hoe zit het met de Friese taal bij de rayonhaden? Nou, stuk zou je poer best. Ja, vooral je van beeld komen. Ik ga me een beetje inleiden, maar ik ben een beetje huiverig, hè? Hartstikke idee, jongens. De dekdweilers zijn binnen. Is het nou extra, omdat Wiebe Wieling het dictéskreun heeft, dat Jim als rayonhaden behoorlijk in het vadio binnen? Ik denk het wel, want ik hier even een app gestuurd dat we de teksten krijgen konden. En dat koer? Nee. Ik dacht, ik ga wat nice artikelen lezen over de Alversterden toch. Heel verstandig. Oh, ze is zo slim die meid. Het mooi eigenlijk net, maar ik had in het diepste geheim Ian Fries kwut Oh nee. uit het Fries dicté. Ja. Grauwelig. Grauwelig? Dat is een G-R-O-U-W-E-L-I-C-H. A-U of O-U? O-U. O-U. O? O-U. O. Ja. O. O. Dat is goed. O-U. Yes! Ja, dat is goed. Maar dit woord komt dus voor in het dicté. Oh nee! Grauwelig? Wat betekent het überhaupt? Grauwelig. Maar hoe schrijven we dat? Een G en Dat dan is goed. een R. Ja. En dan zoek ze mooi een O en een U. Zullen we er een W tussen doen? En dan een E. Ja, ik nog iets speciaals met die Ja, E. een streepje erop. En een streepje naar. Ik weet het verschil tussen links en rechts net. Een streepje op de E naar rechts. Waarom is dat? Dat weet niemand. En dan een L.
Ja, en dan een I. Ja? En dan CH. Als er aans een Grauwelen voorbij komt, dan hebben wij even een Ja, contact. kom goed. Oké. Dat is weer red. Denkst u dat er misschien aans in die provincie wat relatiemateriaal tussen zit? Misschien een leuk rayon had of zo. Net een protte griezen kop. Wat denk zelf, we al je rayon had. Oh, ik dacht dat ik griezen kop. Dat is hetzelfde. Ik ga gauw naar binnen en lekker in een bakje doen. Oh, zo lekker. Zo lekker even. Hé? Ja. Ik heb van alles geleerd, maar ik denk als ze het voorlezen, dat me wel wat een beetje zit. Nou, zet hem op. Goed. Hier in de midden zitten alle mensen die het op persoonlijke titel mooi doen. Jim binnen terug die kwalificatiekaam, Lok Weenske. Safia Sagoert natuurlijk. En ik de winnaar van Vliene Ier is er, Nienke Duin-Veenstra. Fijn dat je weer mooi doet. En een heel soort succes. Succes natuurlijk voor alle mensen die hier zitten. Want onder eind van de joen weten wij waar van Jim. Nou, hoe is dit mooi dat gouden dakje. En om Jim heen zitten de teams en die strijden ik Chimmekoor. En dan is het wel goed om te zeggen dat de groepsscore telt. Misschien is dat ter enige geruststelling. Ik stel zo Jim voor. Samen met koor hier denk ik haast wat voor het eerst troffen, want zo vaak komen zij net bij me koor. Binnen zij in het voordeel nood hadden vastzitter het dictéskreun het. De rayonhaden. Zij hebben het nog nooit mooi maken en kunnen het alleen nog maar uit het verhaal. Maar dat soort niet hoe je hem kansen, want je bent jong en volop in de studie. De examenkandidaten Friesk. Kamerleden, vloggers, sporters. Van winter volleefde naar een dicté zonder flaters. Team De Bekende Friezen. En zij brengen de sfeer de goed in. Zij wienen al boekt voor die Alversterrentocht in 2012, maar die gaan net terug. Het dicté gaat wel terug. Dan is de vraag, spelen ze voor de sfeer of voor de eer de Hegeme Dekdweilers? En zij zetten haar mooi leefde in voor alles wat groeit en bloeit. Nou maar hopen dat er net de volle flaters opbloeien. Team De Natuurzaakkundigen. En als de rayonhaden bij elkaar zitten, dan is de vastzitter nooit 4 voet. Hij zit je naast me. De schreeuwer van het Grut-Fries Dicté 2024. Wie bewieling? Heb je nou alle tijd om zo'n dicté te schreeuwen? Of? Ja. Want er moet net een tocht georganiseerd Nee, worden. deze winter wie zat waande dat het wel een beetje past in de tijd. Ja, dat klopt. Of ben je nog wel heel druk? Ja, dit is het bijzondere van deze vereniging. Er gebeurt op het ijs vaak net zo vol, maar ik ben toch wel 3 jaar in de week op paard van deze vereniging. En ja, dat is altijd zo best. Oké, dus Ja. wel volop in de drukte. Volop in de drukte. Wilt hij het om het dicté te schreeuwen? Ja. Hoe wie dat? Nou, ik zei, ik ried liever die tocht aan dat dicté te schreeuwen. Want het is hartstikke dreig. Het is zwerig om de goede woorden erin te krijgen. Ik nog een beetje een aardig verhaaltje ervan te maken zien. Maar ik ben eigenlijk heel benieuwd wat je me van vindt. Ik heb mijn best dienen om het nog wat regen te maken dan oriëren. Dus ik zet echt? hem op. Ja, En hoe gaat dat dan in zijn werk? Test je dan die dregen woorden niet om jou in van... Nou, ik had eerlijk zijn eerst in het Nederlands kreun en daar ik teksten en woorden bij zocht. En dan komst woorden zien die ik verder nooit zien kom ergens. Dus dat is, dat maakt een beetje sabij gekomen dat het hier nog wat aardig is om die kanten en dat je met net alle jaren maar 0 flaters hebben. Nou, ik hoop dat het een beetje slag is. Nou, we zijn heel benijd. Ja, Bist er klaar voor? zeker. Oké, dan is dat het plak om het dicté voor te lezen. Succes. Dank u wel. Dan hoe je hem nou nog neert te dwan, alleen nog te luisteren naar het dicté dat wie bewieling, de schreeuwer van het dicté zelfs, inzien volslaan niet voorleest. Goed luisteren, succes. Als het ongeet. Als het heel kind organiseert de Koninklijke Vereniging de Friese Elfsteden het liefst alle winters een Alversterrentocht. Voor deze in-
en Infrieske traditie, maar het vanzelfs wel ta en terugversen hebben. Het had meer voeten in het gat als wat streken zetten op de onderstroep de Rieptjerkste polder. Al is zulks prachtig voor de eerste drieste weerhalzen. Als een startskot klinkt, mooie 25.000 fanatieke reetrieders, maar ze hier en betiet de thermomoedse opzetten. Om haar een droom, illusie of irreële verwachting nooit te jaaien over die grauwelig lange afstand. Maar gevaar voor eigen leven stwarten de rieders haar op het ijs. En dat gaat net altijd goed. Traumachirurgen, gipsverbandmasters en acute zorgverpleegkundigen hebben het branddrok om de bloederige tjen, stikkende polsen en oren scansieringen te verhelpen. De vereniging staat altijd klaar om in actie te komen. Vanzelfs is de organisatie meegroeid met de tijd. Nijmoedige ontwikkelingen als transponders, computersimulaties, satellietportofoon en een wedstrijd van vrouwen jaren er jaren daarbij. Maar krijgt het vasthouden aan tradities, maakt het daar een uniek barren. Ouderwetsk, maar de hand stempelje, klunje of strieën pakken, wacht je op stad kooien, dat alles blijft hetzelfde. En nog altijd wordt het evenement organiseren door vrijwilligers en zonder verfijde sponsoren. Mindert Hepkema, de eerste voorzitter, organiseerde 8 tochten. Van zijn 8 opvolgers hebben 4 nooit een uitviering meemaken. En door klimatologische verorings wordt de kans op een nieuwe tocht heel iets lietser. Maar als het weer sterk ijs is en het hevenzeel, dan sluiten wij ook de 16e editie van het meest bijzondere sportevenement op Ierde in het Het. Wat wordt de opvolger van het Get On? Binnen nog mensen die te veel verlitten willen of? Goed, daar gaat ie. Ik lees hem zin voor zin voor. Elke zin doe ik in stikjes. Dan herhaal ik die hele zin nog een keer. En om de eind het volsluitende dicté. Goed. We beginnen met de titel. Als het oengiet. De titel. Als het oengiet. Zin 1. Eerst volsluiten. Als het heel kind organiseert de Koninklijke Vereniging de Friese Elfsteden het liefst alle winters een Alvestedentocht. Voor deze in Frieske traditie moet het vanzelfs wel ta en terugversen hebben. In stukjes. Als het heel kind, als het heel kind, organiseert de Koninklijke Vereniging de Friese Elfsteden het liefst alle winters een Alvestedentocht. Punt. Het liefst alle winters een Alvestedentocht. Punt. Voor deze in Frieske traditie, voor deze in Frieske traditie, mat het vanzelfs, wol ta en terugvrezen hebben. Wol
ta- en terugwijzen hebben. Punt. Komt zin in nog een keer. De titel Als het oengeet. En dan de zin. Als het heel kin, komma, organiseert de Koninklijke Vereniging de Friese Elfsteden het liefst alle winters een Alvestijdentocht. Punt. Voor deze in Frieske traditie moet het vanzelfs wel ta- en terugwijzen hebben. Punt. Zin 2. Het had meer voeten in het god als wat streken zetten op de onderstroepte Rieptjerkster polder. Al is zoks prachtig voor de eerste drieste weeghalzen. Het had meer voeten in het god. Het had meer voeten in het god als wat streken zetten. Als wat streken zetten. Op de onderstroepte Rieptjerkster polder. Punt. Op de onderstroepte Rieptjerkster polder. Punt. Al is zoks prachtig. Al is zoks prachtig. Voor de eerste drieste weeghalzen. Punt. Voor de eerste drieste weeghalzen. Punt. Zin 2 nog eens. Het had meer voeten in het god als wat streken zetten op de onderstroepte Rieptjerkster polder. Punt. Al is zoks prachtig voor de eerste drieste weeghalzen. Punt. Zin 3. Als het startschot klinkt, moet je 24.000 fanatieke reetrieders moest hier en betiet de thermomoedse opzetten om haar een dream, illusie of irreële verwachting nooit te jaaien hoe die grauwelig lange afstaan. Als het startschot klinkt, als het startschot klinkt, mooie 24.000 fanatieke reetrieders, mooie 24.000 fanatieke reetrieders, moes hier en betiet de thermomoedse opzetten, moes hier en betiet de thermomoedse opzetten, om haar dream, illusie of irreële verwachting, om haar dream, illusie of irreële verwachting, nooit te jaaien, oer die grauwelig lange afstaan. Punt. Centreer je nog één keer. Als het startschot klinkt, moet je 24.000 fanatieke reetrieders moes hier en betiet de thermomoedse opzetten, om haar een dream, illusie of irreële verwachting nooit te jaaien hoe die grauwelig lange afstaan. Punt. Dan hebben we een tredde pad aan, dan ben ik wel benijd. Nou, de kopper is hoe dat wat gaat, Arjen. Ik zit hier bij de bekende Friezen en de rajonhaden. Jelle, hoe gaat het? Ja, ik had er maar wat van makken hier. Dus, Ja, er is maar wat van makken. Zie je er een wut? Kwam er een wut voorbij wat hij wel een beetje bekend in de eer klonk?
Ja, grauwelig. Ja, echt heel. Ja, echt hier? Ja. Oké. En dat is goed gedaan. Net spellen, hè? Maar net spellen, want oors kan ook niet mooi luisteren. Ja, novel. Ja, novel. Keurig, keurig. Wat wie op nood dat lastigste wordt? Ja, god, wat wie het lastigste wordt. Ja, nee, ik van net echt in je woord waarvan ik zei, dat is per se heel lastig. Irreële, denk ik. Dat het dreigste wie op nood. Irreële, ja, dat vinden we alle jaar. Irreële. Ja, even jaren dan misschien bij José van nee, Rayon Haden. Nou, ik vond die verrekte polder steeds heel lastig. Die verrekte wat? Die polder. Ja, de Riepsjekste polder. Ja. Ik denk misschien bij jou wel het Rayon Haat van de Riepsjekste polder, maar dat is dus net zo. Dat is wel mooi. Dat soort die is altijd goed wezen daar. Hè? Dat is wel mooi. Ben je hem nou echt een beetje in het vaardiel? Want ja, de vastzitter van de Friese Oversteden, ik zag hem zo nou en dan, liet een beetje gniffelen. Nou ja, wie bij het dus dat ik tegen mail, dus dat kan helpen. Je bent grut in het vaardiel. Absoluut. Nou, zet hem op. Gaan we verder met Sint Fjouwer. Ik lees hem eerst volslijn voor. Mooi gevaar voor eigen libben stwatten de rieders haar op het ijs en dat gaat net altijd goed. Traumachirurgen, gipsverbandmasters en acute zorgverpleegkundigen hebben het brandruk om bloederige tjen, stikkende polsen en orenskoncieringen te verhelpen. Mooi gevaar voor eigen libben. Mooi gevaar voor eigen libben. Stwatten de rieders haar op het ijs? Stwatten de rieders haar op het ijs? En dat gaat net altijd goed. Punt. En dat gaat net altijd goed. Punt. Traumachirurgen, gipsverbandmasters en acute zorgverpleegkundigen. Traumachirurgen, gipsverbandmasters en acute zorgverpleegkundigen. En acute zorgverpleegkundigen hebben het brandruk om bloederige tjen, stikkende polsen, om bloederige tjen, stikkende polsen en orenskoncieringen te verhelpen. Punt. En orenskoncieringen te verhelpen. Punt. Mooi gevaar voor eigen libben stwatten de rieders haar op het ijs en dat gaat net altijd goed. Punt. Traumachirurgen, gipsverbandmasters en acute zorgverpleegkundigen hebben het brandruk om bloederige tjen, stikkende polsen en orenskoncieringen te verhelpen. Punt. Zin 5. De vereniging staat altijd klaar om in actie te komen. Vanzelfs is de organisatie meegroeid met de tijd naar moderne ontwikkelingen als transponders, computersimulaties, satellietportofoon en een wedstrijd van vrouwen, jaren der Joetedij bij. Punt. De vereniging staat altijd klaar. De vereniging staat altijd klaar om in actie te komen. Punt. Om in actie te komen. Punt. Vanzelfs is de organisatie. Vanzelfs is de organisatie. Mooi groeit mooi de tijd. Punt. Mooi groeit mooi de tijd. Punt.
naar meerdere ontwikkelingen als transponders, comma, naar meerdere ontwikkelingen als transponders, comma, computersimulaties, comma, satellietportofoon, computersimulaties, comma, satellietportofoon en een wedstrijd voor vrouwen en een wedstrijd voor vrouwen jaren der Jutedai bij. Punt. Jaren der Jutedai bij. Punt. De vereniging staat altijd klaar om in actie te komen. Punt. Vanzelfs is de organisatie mooi groeit mooi de tijd. Punt. Naar meerdere ontwikkelingen als transponders, computersimulaties, satellietportofoon en een wedstrijd van vrouwen jaren der Jutedai bij. Sinds maar krek het vasthouden aan tradities maakt het ta een uniek barn. Ouderwets maar de hand stempelje, klunje oer strieën pakken, wacht je in startkooien, dat alles blijft hetzelfde. En nog altijd wordt het evenement organiseren door vrijwilligers en zonder verfijnde sponsoren. Komt in stukjes. Maar krek het vasthouden. Maar krek het vasthouden. Tradities maakt het tradities maakt het ta een uniek barn. Ta een uniek barn. Punt. Ouderwets met de hand stempelje, komma. Ouderwets met de hand stempelje, komma. Klunje oer strieën pakken, komma. Klunje oer strieën pakken, komma. Wacht je in startkooien, komma. Wacht je in startkooien, komma. Dat alles blijft hetzelfde. Dat alles blijft hetzelfde. Punt. En nog altijd wordt het evenement. En nog altijd wordt het evenement. Organiseren door vrijwilligers. Organiseren door vrijwilligers. En zonder verfijnde sponsoren, punt. En zonder verfijnde sponsoren, punt. Sinds is nog een keer volslijn. Maar krek het vasthouden aan tradities maakt het ta een uniek barn, punt. Ouderwets met de hand stempelje, komma. Klunje oer strieën pakken, komma, wacht je in startkooien, komma, dat alles blijft hetzelfde. Punt. En nog altijd wordt het evenement organiseren door vrijwilligers
en zonder verfijde sponsoren. Punt. Er ben nog net mee eens voortdoen, dus dat liep het mij een goed teken, Arjen. Nou ja, ik zit hier bij de Hegemer Dektwijlers en bij binnenkomst, eerlijk is eerlijk, toen hier is toch een heel soort zelfvertrouwen. Ja, nog steeds. Nog steeds? Ja, ik heb wel in een kramp in de Holland, want ik schreeuw net zo vaak meer hek in de gaten. Nee, maar blodderige tjen, geen enkel probleem? Nee. Je hebt net voorzeten. Is ook zeker net wel. Dus, maar eigenlijk zou je zeggen van, misschien Jerry hem wel een beetje bij de favorieten? Nou, weet ik niet. Nou ja. Ik weet het hoe de rest het doet. Nee, geen idee. Ik kijk net. Ik denk eerlijk zijn dat misschien de eindexamenkandidaat een Fries favoriet binnen. Denk je dat eigenlijk zelf, hè? Nou, dat is wel kunnen. Wij hebben wel een hele goede docent natuurlijk. Die zit- Hele goede docent. Oh ja, die is hier in de cel. Nou, die zit er. Oh, even zwaaien. Even zwaaien. Ja, daarachter, helemaal daarachterin. Ja, dat is een hele goeie, denk ik. Zeker. Zeker. Maar op hoeveel flaten zit ongeveer? Nou, tussen de 4 en het 10, hoop Tussen ik. de 4 en het 10. Maar het is voor je wel lastig, denk ik. Want ja, een oversterrentocht. Hier is het überhaupt wel ooit dus jet van een startkooi. Ja, dat wel. Oh, dat wel. Geen enkel probleem. Nou ja, nee, die net. Oké, nou, heel soort succes. Vincent. Mindert Hepkema, de eerste voorzitter, organiseren 8 tochten. Van zijn 8 opvolgers hebben 4 nooit een tocht in uitviering meemaken. Mindert Hepkema, de eerste voorzitter, Mindert Hepkema, de eerste voorzitter, organiseren 8 tochten. Punt. Organiseren 8 tochten. Punt. Van zijn 8 opvolgers. Van zijn 8 opvolgers. Have fjouwer nooit een tocht in uitviering meemaken. Nooit een tocht in uitviering meemaken. Punt. Mindert Hepkema, de eerste voorzitter, organiseren 8 tochten. Punt. Van zijn 8 opvolgers hebben 4 nooit een tocht in uitviering meemaken. De laatste zin. Troch klimatologische verorings wordt de kans op een nieuwe tocht heel tijd lietser. Punt. Maar als het weer sterk ijs is en het heven zil, dan sluiten wij de 16e editie van het meest bijzondere sportevenement op Ierde in het het. Wat wordt de opvolger van het Gidoen? Troch klimatologische verorings. Troch klimatologische verorings wordt de kans op. Wordt de kans op een nieuwe tocht hield dit lietser. Punt. Een nieuwe tocht hield dit lietser. Punt. Maar als het weer sterk ijs is, en het heven zil, en het heven zil, dan sluiten wij de 16e editie. Dan sluiten wij de 16e editie. Van het meest bijzondere sportevenement op Ierde. Van het meest bijzondere sportevenement op Ierde. In het het. Punt. In het het. Punt.
Wat wordt de opvolger van het Git Oen? Wat wordt de opvolger van het Git Oen? Troch klimatologische verorings wordt de kans op een nije tocht hield lietser. Punt. Maar als het weer sterk ijs is en het hevenzil, dan sluiten wij de 16e editie van het meest bijzondere sportevenement op Ierde in het het. Wat wordt de opvolger van het Git Oen? Pendel. En applaus van jezelf. Nou, dan worden de dictées innaam wordt er nou drok naisjoen troch al de mensen die dat dagelijks doggen om de tafelzug van de jury. En kun je thuis naar Arjen zelfs corrigeren als het online komt. En in het skof dan zal Arjen terug even jaren hoe het nou de mensen wat voldienen het. De man met het meeste zelfvertrouwen van de hele steertenseel. Oh jee. Dit wie Dreeg. D-R-E-E-C-H. Dat is correct. Hey, nou. Hij is toch lieke volle vertrouwen als die compaan? Nee, bij mij is het aardig futzakken. Je was nou in één keer heel oostje en wie bewieling hoor. Ja, zeker. Dat dacht van, dit is wel een aardige kerel. Maar nou? Nee, soms dacht ik, is dit überhaupt een woord? Bestaat dit? Maar deze woorden broek ik normaal sprutsen echt net. Nee? Nee. Ik zeg heel vaak, ja, die grauwelige oversteden vastzit. Ja. Nou, zelfs dat begreep ik net helemaal. Antine, hoe gaat het? Ik denk allermachtigst verskworrende goed. Wie het moeilijkste wordt? Acute zorgverpleegkundige, vond ik wel moeilijk hè? Daarheen moeten zoeken van, is het nou acute zorgverpleegkundige of is het acute zorgverpleegkundige? Je wie van tevoren een beetje benauwd van misschien is het wel wat te makkelijk. Ja, maar dat weet ik dus net. Dus ik ben wel heel benieuwd hoe de uitslagen binnen. Wie bewilling, die wie een beetje benauwd dat het misschien wel wat te makkelijk wezen zou. Vond jou het echt te makkelijk? Nee, zeker niet. Hoe die net al in te zetten. Hoe gaat het? Ja, op zich wel goed. Wel wat moeilijker wordt, maar... Nou, ik denk dat we goed doen. Wat wie nou het dreigste wordt? Ja, irreëel, denk ik. Nou, we zijn, ik denk ook het 30 fout had ik het goed in. Ik denk, als ik inderdaad maar 30 fout had, dan ben ik op zich best tevreden. Ja, ik zeg gewoon 5 gemiddeld per zin, dus rond de 40, denk ik. Denken jou echt dat er misschien wel meestal binnen maar 0 fout? Dat doe ik net. Nee, dat doe ik net. Nee. Ik versta er helemaal niks meer van. Zat er nog wat relatiemateriaal tussen? Maar hij hem dat zelf al bij die dekdwijlen speelt? Of ben je al getrouwd? Hey! Het is op papier kwam en nou mooi de jury ontzien van hoeveel fouten ik heb. Hier is het crisiscentrum. Hier wordt alles nice, jongen. Even zien, als ik de vastzitter Hendrik Seijs vind ik in. Wie bewilling is een beetje benauwd dat het misschien wel een beetje te makkelijk wie. Is dat ter jochten? Dat is net ter jochten. Net ter jochten? Nee, 0 flaters, dat zit er net in. Oh, nou dat is een pak van uw hart. Ja. Maar welk woord wordt nou heel vaak verkeerd schreeuwen? In en in Friesk. In en in Friesk. In en in Friesk. Ik kom correct bij de vastzitter, hoor. Ja. Hendrik Seijens. Ja. En het woord wat het meest fout schreeuwen is in en in Friesk. Nee, ja. Hoe zoen jou, of hoe ga jou dat opschreeuwen? Ik heb het in maar in, streepje en streepje in. Fout. Hoe herst u dat schreeuwen? Nou, gewoon als in en in. Ja, dus? Die zei en... Geen streepjes? Nee. Nou, denk je het zelfs vertrouwen? Nou, let maar. Jongens, troost hem even. Ja, jou niks. Dan kunnen wij gauw naar Miranda, want die jou nou de uitlis. Ah, dat is mooi, hè? Drie nog applaus. Dat is een goed teken. Maar je bent wel lang aan de gang, maar nooit of net? Ja, maar het komt er ook op on. Hè? Ja, wie het dreig om nooit te zien? Dreig, want aan de eind dan heb je een peer die het heel goed bent en die moet nog een keer nooitje worden. En ik bij de teams, dat ziet een peer goeien en dus dat vreegt ik dan wat meer tijd.
En ja, dan uiteindelijk dan heb je de uitslag en dan ben je er ook wist van. Maar ja, dat wordt het even. Zullen we nog even naar de dregen worden? Ja. Zinnien. Zinnien. De titel als het aangiet. Als het heel kind organiseert de Koninklijke Vereniging de Friese Elfsteden het liefst alle winters een halve stedentocht. Voor deze in Frieske traditie moet het vanzelfs wel ta en terugwijzen hebben. Nou, die Koninklijke Vereniging de Friese Elfsteden, dat zijn alle keer haatletters. En daar miste ik nog wel eens een paar hier en daar. En waarom had dat maar al je haatletters? Nou, Koninklijke Vereniging, dat is omdat dat een predicaat van de koning is. Mat dat dus met haatletters. Dus krijgt dus zijn majesteit. En de Friese Elfsteden, dat is een eigen naam. En daar worden alle letters, de Friese elf en steden met haatletters dienen. Nou, kun je hem denken van, dan heb ik al 6 flaters. Maar dat hebben wij uiteindelijk maar 1 of 2 meesten hield hij het maar als 1 flater rekenen. Dus nou. valt het aan. Dan is er nog hoop. Maar ja, dit wie Zinnien, ja. Sintwa. Sintwa. Het had meer voeten in het gat als wat streking zetten op de onderstroepte Rieptjerkster polder. Al is zoks prachtig van de eerste drieste weergalzen. Het had meer voeten in het gat. De meesten hier in de midden die weten wel dat dat voeten is met UOTT. Het brekt van voet naar voeten. En die zeeswies, die uitdrukking, dat betekent zo volle als van ja, het kost het wel meer moeite als die paar streken op een Rieptjerkster polder. Het had wel wat meer inhoud zo'n tocht rieden. En die Rieptjerkster polder, dat moet alle keer onder. Dat is een eigen naam die het ergens op een kaart schreeuwen is. Dat moet onder. De tweede zin. Als het startschot klinkt, maaien 25.000 inwet fanatieke reetrieders maas hier en betiet de thermo moet ze opzetten om haar dream, illusie of irreële verwachting na te jaaien over die grauwelig lange afstand. Nou, daar zit dat illusie en irreëel, dat begint vanzelfs met een Y, maar dan volg je 2 L'en en bij irreëel 2 R'en. En dat irreële, daar zit 2 E's in, maar op die tweede E, irreële, daar moet even een trema om dat onderskiën te maken. En grauwelig, ik hier rekenen dat elk dat wel goed was. Zo. Dat Hoe dat nou? Ziet vliegen hier rekkel in het dicté. Maar voor de twijfelers op die E met een streekje om grauwelig, want dan zit er grauwelig. Mijn gevaar voor eigen leven zwatten de rieders haar op het ijs en dat gaat net altijd goed. Traumachirurgen, gipsverbandmasters en acute zorgverpleegkundigen hebben het brandrok om bloederige tjen, stikkende polsen en orenskanseringen te verhelpen. Acute zorgverpleegkundigen. Ja, dat is... Wie hier dat wordt bedacht? Dat zei ik je net, die persoon moet hier al leven wij. Maar dat is een lang onelkoorskreun wut. Ja, want het is een geerstalling, ik zal dat even goed oplezen, een geerstalling met een wutgroep. En dan wordt alles onelkoorskreun. En die regel heb ik zelfs net bedacht, dat is een Nederlandse regel. En het Fries neemt die gewoon oer. Wij hoeven net een eigen systeem, hierin volgen we het Nederlands. Ik ken er echt niks van. Heel lang wordt. En dan de bloederige, dat is, nou ja, bloed, dat zei het al met UO. En 2 D's, bloederige tjen. De 5e zin. De vereniging staat altijd klaar om in actie te komen. Vanzelfs is de organisatie meegegroeid met de tijd. Nijmoedige ontwikkelingen als transponders, computersimulaties en satellietportofoons en een wedstrijd van vrouwen jaren er jote bij. Nijmoedige. Even uitlezen wat dat is. De meesten weten het misschien ook wel, maar voor wie het net weet, dat is gewoon modern. Daar zit ik het woord moed, dat is als mode in.
Nou ja, nijmoederige, dus, en die heb ik oudmoederige, dan is dat ouderwets. Nijmoederige is modern. Dat is moederige, dat wordt gewoon heel kwad, maar D-R-I-G-E onderaan. En joert daar, daar jaren dus streekjes tussen. Joert, streekje, dus, streekje daar. En waarom is dat? Dat is ja, een woord dat als je bij elkaar hebt, dat wordt met elkaar verbonden, toch die streekjes. Dat een woord, ja, in de rin van de tijd, als een soort van eenheid haast beschouwd wordt, dan beginnen we daar streekjes tussen te zetten. De volgende zin, maar correct het vasthouden aan tradities maakt het daar een uniek barn. Ouderwets met de handstempelje, klunje uit strieën pakken, wacht je in startkooien. Dat alles bleef hetzelfde. En nog altijd wordt het evenement organiseren door vrijwilligers en zonder verfijde sponsoren. Verfijden? Verfijden. Ik hoor het woord net. Nee. Wist je wel wat het betekent? Intussen wel. Ja. Want ik het vregen. Nou, in het Nederlands gewoon verfoeide. Dat je er een aankeer van houdt. Dus die sponsors maar waar je er net bij hebben. Maar je schreeuwt het maar een lange ei. En dat komt van het woordje fei, dat Fries is voor foei. De zondezin, mindert Hepkema, de eerste voorzitter, organiseerde 8 tochten. Van zijn 8 opvolgers hebben 4 nooit een tocht in uitviering meemaken. En mijn intuïtie wie van, daar worden net volle flaters in maken. Ik heb niet correct vlug even er toch heen geweest. En ik geloof dat ik wel een aardig goede intuïtie hier. De meesten, vooral hier in het middenvak, maar ook in het teams, die hier in Duitse wel aardig goed dienen. Dan de laatste zin, de 8e. Door klimatologische verorings wordt de kans op een nieuwe tocht hield iets lietser. Maar als het weer sterk is en het heven zal, dan sluiten wij ook de 16e editie van het meest bijzondere sportevenement op Ierde in het het. Wat wordt de opvolger van het Giert On? Nou, en daar zie je het Giert On. Dat is zelfs de verneemde zin dat de Alversterretocht van 1990 mij onkundige waard. En we willen ook alle keer weten wat de Alversterretocht van 2026 wordt. Maar dat maakt mij een haatletter, want het is een zinsje binnen een zin. En dat begint dan weer met een haatletter. Je kunt er scrapjes omzetten, maar dat hebben we net teld dat het al of net erbij stiert. Ik denk dat we de meesten je maar net langer in spanning houden matten. En dat we maar de uitslag bekend maken zullen. En dan beginnen we met de teams. En de teams, je weten het ging om de groepscore. Wat dat nog even van belang is. We hebben bij elkaar opteld wat de resultaten zijn van de individuele leden. En dan even deelt door het aantal. En dan komt er een gemiddelde uit. En dat is de score. En dan hebben we op de derde plek het team van de Rajonhaden. Die hier in zo'n 30 gemiddeld. De tweede, dat waren de Hegemer Dekdweilers. Nou. Ja, toch echt van de eer. Lokwenske. Ja, Jim scoren weer 31. En dan? Nou, dan bleef er nog een paar teams hoor. Er bleef nog een paar teams hoor. Het eerste team dat we de meesten die de natuur een goed het dragen. Zo'n 20. Ah, nou, kom maar naar voren. Teamcaptain, waarvan Jim is de teamcaptain en komt de prijs in ontvangst nemen. Daar is de teamcaptain, Annelies van der Goort, Lokwenske, hoi. Ja, en de felicitaties binden. Hoi. Een pakket met Frieske boeken en die krijgen Jim ik al hier van het winnende team. En de blom bindraast ik nog. Ja. Ja. Dit is voor het hele team en wij binnen alle Jessa blied als een prot. Dank u wel. Wacht even, ik heb nog één vraag. Hoe hij hem dit van elkaar kreeg en wie dat toch een stukje teambuilding onder de shirts te zien? Wij hebben hier heel lang op traind. Nee, dat is net weer. Wij, nou,
wij hebben een oudste deelnemer, als ik het zo zeggen mag, Zaken Roodbergen. Die weer denk ik heel erg goed, dus je hebt het gemiddelde heel erg ophellen. Dat is ook een goede tactiek. Zeker. Dank u wel en een soort les willen, succes. Heel leuk, dank u wel. Mooi. Het winnende team, de natuurzaakkundigen, zij gaan naar huis met de blom en het boekenpakket. En nou de vraag, waar van Jim gaat naar huis met het gouden dakje? Is het wat ondij? Ja, maar we zullen eerst even naar waar het treden worden is. Zeker. We bouwen de spanning op. Ja. Het treddenplak, dat weer Nienke Duif, met 4 flaters. De winnaar van Vlienie hier, Lokbeenske Nienke. Het tweede plak is voor Maaike Andringa, 4 en heel. Lokbeenske Maaike. Eerste plak, Riekele Hallema, 4 flaters. Riekele Hollema. Kom maar, nou ja zeker. Kom de prijs in ontvangst nemen. Riekele Hollema. Nou, Lokbeenske. Lokbeenske, ja, daar komen het gouden dakje. Moet je even zo staan, dan sta je goed in beeld. Want dat willen we natuurlijk wel vastlezen. Het gouden dakje. En de blom. Jeetje, de winnaar van het Fries Dicté 2024. Ja, hoe viel dit? Ja, het is fantastisch. Een paar keer twatwest, een paar keer tred. Ik nog dealt. Moest ik soms dealen, maar hoor. Als je maar lang genoeg aanhouden, dan ga je uiteindelijk naar huis. Uiteindelijk ga je er maar naar huis. Dan haal je die finish, hè? Ja, nou had het echt mooi geweest. Nou had het echt mooi geweest? Ja? Ja. Ja, want je kent het beter aan. Ik vind trouwens een prestatie dat dat is een van de mensen die het nice moesten, dat ze het lezen konden. Want... Het handschrift is... jongen, dat schreeuwen, dat... Je type, je hoort het daar al, hè? Ja, ja. Dus, ja. En wat is nou de tactiek? Het geheim? Nee, dat is geen tactiek. Je moet gewoon... Heel vaak mooi dan. Ja, en gewoon duistig fris schreeuwen. Ja. En je kan net leren, je vaart hutten eventjes van wat maakt nou... Nee, met alle regels uit de holle leren. Nee, daarom. Nee, het gaat om oefening. Oefening en gewoon duistig broeken. Oké. Dat is het. Dank u wel. Ja. Dank u wel voor het mooi van. En je bedankt. Mooi, graag dien. Riekele Hollema is de winnaar van het Grut Fries Dicté 2024. Kom er maar bij, je mag alle je feliciteren. En dan zeg ik Cinemeesken thuis. Je kunt het thuis zelf nog nazien online. Dit wie de eind van het Grut Fries Dicté 2024. Riekele Hollema, het heel vaak maaidien, maar dit keer pakte hij de eerste prijs. Bedankt voor het zien en tot een andere keer. Hoi! Vertel het maar. Is Tono de beste dakwijler? Nee. Die Orgeman is al voor de camerahand. Dat, dus, die mannen die staan vol het zelfvertrouwen hier? Juist die, ja. Dus dat wie wil terjochten? Ja, nou... daar is hij. Nou, vertel het maar dan. Nou, het wie maar goed dat ik mooi die, want... dat zelfvertrouwen? Ja, 18 en is alleen nog maar groeit? Ja. 18 en een heel? Ja. Waar is het beste die in? Ik ben erbij. Ja, hier. 14 en een heel. 14 en een heel? 14 en een heel, ja. Je ook in thuis komen? Ik kan thuis komen, ja. Ja, zeker. Begrutskes wat. Ja. Nee. Vertel maar. Nou? Onder de 60. Onder de 60. maar wel krappenhoorn. Wat krappenhoorn. En hoeveel is het dan? Krak boven de 60. Je hebt een beetje bij elkaar hoorzoen. En dat hier is net op. Nee, dat is 62 en 59, dat helpt dan niet. Dat zou het op school vroeger wel zijn, nou dat lijkt wel hultig bij elkaar. Maar ja. Ik skam hem hier wel een beetje. Nee, dat hoeft helemaal niet. Ja, is het onder de 100? Krek erboven? Ja, krek erboven. Ja. Erboven. Nou, ja, best. Ja. 105. Maar dat waren wel heel veel woorden, hè? Zeker heel. Ik moet het eerlijk bekennen, 15 flaters. 15 flaters? Ja, ik ben wel heel druk. Dat zoek maar wijzen. Als collectief, dat wij als collectief het doen, hè. Want er is één bij ons collectief, en ik neem geen namen, maar die hier 63 flaters. 63? Dus die helft gemiddelde wel aardig naar beneden. Wie hij dat? Nee, ik neem geen namen. Oh, hij is aan de hoes. Ja? Cool het in de auto stapt? Ja,
Dank je. Hij kwam hem zo naar de roof naar beneden. Dat is het briefje van Jan van der Wij. Ja, Nou, zeker. vertel het eens. Nee, dit kunnen we net doen gaan. Wie had de krik doen gaan? Wie leunen al op aan Jelle, maar ik maximaal. Ja? Ja. Hoeveel flaters is het nou? Ja, 89. 89? Ja. Nou ja. Nou ja, dat is bijna het hele dicté, hè? Het is oneven. Het is oneven, dat is alles wat ik er steeds een keer. Hoeveel flaters hier is het? 10. 10? Ja. Oh, dat is heel Chris. Ja, het komt minder. Het koel minder? Ja. Een echte Fries. Het koel minder. Ja, het komt minder. Super, dankjewel. Dankjewel.